Fleurtje Bellefleur waard vriendelijke vreed sletten, onder oren omdat de eigenaresse te roeg met de benen omgeen zoe. Zij zelfs ontkennen de klachten en spande een kwart pleit aan. Dat had ze het woen en is de blied mee. Je komt van de hel in de hemel, want je wil net weten wat het me alleen maar je ducht deze weken aan negatieve publiciteit. En ze staan van je door en nou, iedereen weet wel Fleurtje Bellefleur is en wie ik ben. En, nou, dat is natuurlijk net niks. Vrouw van Dijk is al jaren in strijd met de gemeente. De gemeente voert al 4 jaar een ordinaire vendetta tegen mij. En daar is dit ik een onderdeel van. Waarom zou de gemeente dat doen? Ze wil mij daarbij hebben. En ze stellen daar alles voor in het geding om dat voor elkaar te krijgen. Menje giet het binnen Dijvenbloe gewoon weer riepen. Toch vinden de GGD en de gemeente Heerenveen het toch hield net vertrouwd dat Van Dijk bijna de vlier had. Ze liet het er net bij zitten. Er ligt een heel groot aantal verklaringen waaruit blijkt dat het niet verantwoord is om kinderen aan haar toe te vertrouwen. En B&W beraadt zich nu op vervolgstappen. En de rechter heeft in de uitspraak ook wel aangegeven op welke wijze B&W zou kunnen optreden alsnog. Vrouw van Dijk overwaagt een skeervergoeding te eisen van de gemeente.